Stel je voor dat alle dieselbussen zijn vervangen door waterstofbussen. Wij hebben dat gedaan. Of stel je voor dat de kust van Java veel veiliger wordt dankzij Nederlandse waterkennis. Wij werken eraan. Wij zijn Twijnstra Gudde, organisatieadviseurs. Wij werken aan de grote en urgente thema's van deze tijd. Energie, digitalisering, mobiliteit, duurzaamheid, veiligheid, financiën en gezondheid. Voor het bedrijfsleven en de overheid. En vaak voor allebei tegelijk. Wij helpen organisaties veranderen. Dan adviseren we niet alleen, maar voelen we ons ook verantwoordelijk voor de uitvoering. Wat dat betreft staan we liever in het veld dan langs de zijlijn. We brengen complexe projecten tot een goed einde en bieden ook managementoplossingen, zowel tijdelijk als vast. En met onze opleidingen delen we onze kennis direct uit de praktijk. Jan-Willem de Kleuver en Eline van Min zijn adviseurs bij Twijnstra Gudde en betrokken bij de vervanging van alle dieselbussen door waterstofbussen voor het vervoersbedrijf Qbus in Groningen. Wij zagen een mooie kans waarbij enerzijds een partij was die waterstof maakte in Delfzijl, gelijktijdig een ambitie van het ministerie om het openbaar vervoer te verduurzamen. Wat wij hebben gedaan is die partijen bij elkaar gebracht. Het project bestaat uit 2 waterstofbussen, een waterstofleiding en het bestaat uit een waterstoftankstation. Het leuke is dat je probeert je in de ander te verplaatsen. De een is veel meer bezig met het maatschappelijke belang van verduurzamen van het openbaar vervoer, terwijl de andere veel meer bezig is met waterstof. De volgende is bezig met het rijden van die bussen in dienstregeling. Op het moment dat het over meerdere niveaus gaat, tussen verschillende partijen, dan wordt het dynamisch, dan wordt het complex. En dan is ook de rol van Twijnstra Gudde echt van meerwaarde. En dat vind ik dan zelf heel mooi, dat ik de partijen daarbij kan helpen. Om die puzzelstukjes bij elkaar te brengen. En soms dan rij je naar huis aan het einde van de dag en dan bedenk je dat. Een van de dingen die ik hier geleerd heb, is dat het hier zo concreet wordt. En dat het heel mooi is om aan collega's, maar ook aan vrienden te kunnen uitleggen dat je daadwerkelijk bezig bent met de maatschappij schoner maken door gewoon een bus die normaal op diesel rijdt, nu op waterstof te laten rijden. Vanuit Twijnstra Gudde houden Suzanne Arts en Pim Nijssen zich bezig met het project Integrated Coastal Zone Management in Java, Indonesië. We gaan op Java de provincie ondersteunen om Integrated Coastal Zone Management eigen te maken. Dat is echt nodig omdat er op Java allerlei ontwikkelingen zijn. Het gaat over bevolkingsgroei, economische groei. Mangrovebossen worden bijvoorbeeld gekapt voor industrie of het aanleggen van visvijvers. Er is zeespiegelstijging, klimaatverandering in het algemeen. Ik denk dat het heel belangrijk is dat alle verschillende elementen die spelen rondom die kustzone met elkaar verbonden worden. En dat is iets waar wij als Twijnstra Gudde heel goed in zijn. En er zit natuurlijk ook een sterke politieke dimensie aan. Voor mij is het een heel inspirerend project. Het verbreedt eigenlijk echt mijn eigen horizon. Elke kleine verbetering heeft daar al zoveel invloed op mensenlevens. Ik hoop dat die mensen in de toekomst wel hun winkeltjes durven openen op bepaalde plekken. Omdat ze gewoon weten dat ze daar veilig kunnen ondernemen of dat in ieder geval hun huizen niet meer onder water staan. Dus dat ze in ieder geval een veilige toekomst en een fijn leven tegemoet gaan. Maar ook in Nederland is het belangrijk dat we beschermd worden tegen overstromingen van onze rivieren. En ook daar werken we aan. Of stel je voor dat iedere Nederlander een heel leven lang kan leren of op een veilige manier toegang heeft tot zijn of haar medische gegevens. Wij werken aan opdrachten met maatschappelijke en economische impact. Ook, of misschien wel juist, als die opdracht ingewikkeld is. Maar ons doel is altijd hetzelfde. Wij willen iets neerzetten van blijvende waarde met impact op morgen. Kennis maken? Kijk op twijnstragudde.nl.